goedemiddag en welkom bij de allereerste video van een nieuwe rubriek, Roadtrip door Zeeland. En waarin ik jullie meeneem naar leuke uitstapjes, dagjes weg. Voor Zeeuwen natuurlijk, ook voor niet-Zeeuwen als je dat leuk vindt. Wij zijn vandaag in Berghaamstede in het Gadrabos. Of zoals mijn kinderen zeggen, het Gabberbos. En dan gaan we lekker wandelen met iedereen en met de honden. Daarna gaan we lekker wat eten en wat drinken. En ik neem jullie een hele middag mee. Nou, wat ik dus zo leuk vind hier, is dat het hier helemaal niet druk is. Ik heb echt het gevoel dat we de enige ook zijn die hier nu lopen. Ik vind het echt een toplocatie voor een middagje wandelen. Heel ik zeggen dat ik als kind altijd dacht op zondag, oh nee, nu willen ze gaan wandelen. Mijn ouders dus. En moesten wij altijd mee. Ik zag daar nooit echt de noodzaak van in. Maar nu ik zelf kinderen heb en ouder ben, merk ik ineens dat we op zondag aan het wandelen zijn. Dus mam, je hebt het voor elkaar. We zijn nu naar een stukje strand met een subliem uitzicht. Het is in Westerschouwen, dus niet zo heel ver van waar we vandaan komen. En de Kampweg even volgen, daar kan je onderaan de duinen kan je parkeren en dan heb je dit sublieme uitzicht. Nou, we zijn van het bos naar het strand. En ook hier hebben we gewandeld. De honden zijn nu moe. En eigenlijk ik ook een beetje. En we gaan nu even wat eten. We gaan even ergens lunchen. En ik heb echt de perfecte plek in deze omgeving om te gaan lunchen. En we zitten bij Bruut Food en Wijnbar. Maar we gaan eten bij het Wapen van Zeeland. Want ze zijn aan het verbouwen. Het zijn beide van dezelfde eigenaar, dus ze hebben het in elkaar geschoven. En bij beide is het trouwens goed vertoeven en lekker eten. Nou, wij zijn weer thuis en dit doen we dus vaker op zondag. Zo'n middagje, nou ja, Zeeland ontdekken noem ik het altijd. Vandaar dat eigenlijk het idee is ontstaan dat ik de vlogcamera meeneem en een aantal dingetjes film onderweg. Misschien ben je geïnspireerd, misschien ook niet, dan is het gewoon een leuk filmpje. Ik heb het in ieder geval reuze naar mijn zin gehad vandaag. Binnenkort ga ik trouwens terug naar Renesse en Berghaamstede, maar daarover later meer. Wij gaan nu lekker op de bank hangen en de rest van de zondag vieren. Tot snel!